Elise. Ik ben 31 jaar oud. Ik woon nu in Tolbert samen met Jeroen, mijn man, en ons zoontje Tijmen. Ja, op zich, bij ons thuis speelden er wat dingen. Mijn moeder die heeft best wel een tijd geworsteld met depressieve klachten. En mijn broertje heeft een verstandelijke beperking en heeft autisme. Dat waren dingen die wel in ons gezin speelden, waardoor ik eigenlijk mezelf een houding had aangeleerd, waardoor ik mezelf wegcijferde, meer ruimte maakte voor anderen. En misschien ook doordat mijn moeder met mijn broertje bezig was, maar ook zelf met haarzelf bezig was, heb ik altijd het gevoel gehad dat ik wel liefde gemist heb. Ik dacht van als ik maar niet ook nog met moeilijke dingen kom, want dan wordt het nog lastiger voor mijn ouders. Ja, ik denk dat ze op hun manier natuurlijk altijd hun best hebben gedaan. En dat zie ik ook wel als ik niet terugkijk. Maar op dat moment heb ik wel dingen gemist die ik misschien wel nodig had. En achteraf gezien dat ik misschien daarin dingen, dus bepaalde liefde miste, bepaalde aandacht miste. En dat verwachtte van Jeroen. Maar eigenlijk was het voor hem onmogelijk om die liefde die ik vroeger gemist heb, om mij die te geven. En daarin cijferde ik mezelf denk ik ook weer opnieuw weg binnen ons huwelijk. En ik merkte dat wanneer ik met iets zat, dat ik dat heel lastig vond om dat aan te pakken. En op den duur merkte ik dat ik dat op het werk, ik had daar een collega, die gaf me die aandacht wel. En ik wist dat dat niet goed was. En op dat moment wist ik het ook wel, maar misschien herkennen wel meer mensen. Je doet soms iets en je praat het voor jezelf goed. En elke keer ga je op die manier een stapje verder. En kwam ik op het punt uit dat ik echt verliefd werd op die jongen, op die man. En dan zit je op een gegeven moment zo in een web daarin, dat je eigenlijk voor je gevoel geen kant meer op kwam. Het werd een soort van een relatie ook. En we kwamen uiteindelijk op het punt dat ik eigenlijk niet meer wist of ik met Jeroen verder wou. Alles wat ik doe is fout. Wat ik ook doe, ik ga iemand kwetsen. Dat voelde ik ook wel echt. Ja, en ik voelde me daarin heel alleen. Ik durfde het ook met niemand te delen. Ik denk dat ik God wegberedeneerd heb. Ergens was hij natuurlijk altijd wel. Ik ben natuurlijk christelijk opgevoed, dus het speelde ook wel. En heel eerlijk heb ik door de hele situatie altijd gedacht, stel dat ik kies voor de ander en ik voed mijn kinderen op, ik wil ze over God vertellen. Dus het heeft altijd wel in mijn hart gezeten dat ik dacht, ik kan niet. Eigenlijk is er geen leven zonder God. Maar op dat moment voor mij dacht ik, God is er niet meer, want ik maakte slechte keuzes. Ik kan me niet voorstellen dat God mij nog wil. Jeroen die kwam erachter. Toen heeft hij meteen Siert en Merel gebeld. En die kwamen bij ons thuis. Toen hebben we erover gepraat. En toen hebben zij gezegd, je moet een keuze maken op dit moment. Nou, op dat moment schreeuwde hij alles. Nee, ik wil niet door met Jeroen. Dat klinkt nu heel hard om te zeggen, maar ik wil niet door met Jeroen. Want mijn hart stond eigenlijk alleen maar open voor de ander. Het is gewoon heel lastig, want je moet eigenlijk iets achterlaten wat je gevoelsmatig niet achter wil laten. Ook al weet je dat het wel de beste keuze is, zit je heel erg in strijd met gevoel en verstand. En uiteindelijk hebben we veel gesprekken gehad. Nou, daar kwam ook meer boven tafel van, kijkende naar in hoeverre ik echt bekeerd was, dus hoe ik echt God in mijn hart was en in mijn leven was. En daarin heb ik echt wel steeds meer geleerd dat ook door de dingen in mijn jeugd, door het mezelf wegcijferen, dat ik nooit gezien heb dat God er ook voor mij was. Ineens besefte ik, ik kan het overal zoeken waar ik wil, maar God is de enige die die liefde kan geven en die mijn hart echt kan vervullen en die van mij houdt. En het maakt niet uit wat ik gedaan heb. Tuurlijk moet ik dat daarmee stoppen, maar ondanks wat ik gedaan, houdt hij van mij. Is uiteindelijk de keuze van Jeroen om door te gaan met Jeroen was in eerste instantie een verstandkeuze. Maar ik merkte gewoon gaandeweg dat daar steeds meer gevoel ook weer kwam. En eigenlijk dat onze relatie veel beter werd dan ooit tevoren. Nee, ik geloof dat Gods plan is dat wij
ondanks wat we hebben meegemaakt, dat we daarmee andere mensen kunnen helpen in soortgelijke situaties. Het schuldgevoel bij mij in ieder geval uiteindelijk plaatsgemaakt heeft voor dankbaarheid. Dat je weet wat ik ook gedaan heb, dat God dat vergeven heeft, dat daar dankbaarheid voor in de plek komt. Als ik nu terugdenk, denk ik, oh, stom dat ik dat gedaan heb. Maar uiteindelijk is het omgedraaid naar iets waar ik heel dankbaar voor ben. Dat God nog steeds van mij houdt. Dat telkens als ik op het podium sta en ik zing over genade, denk ik, ja, wauw, God is zo groot. Zijn hart is zo groot dat er iemand als ik, die zoveel misschien verkeerd heeft gedaan, dat hij nog steeds van mij houdt en dat hij voor mij open staat en dat ik er gewoon mag zijn. Dat er plek is in zijn huis voor mij. Dat is het allermooiste wat er is. En ik geloof dat wat God voor mij heeft gedaan, dat hij dat ook voor jou wil doen. En zit je in een soortgelijke situatie of denk je dat er geen uitweg meer is, dan wil ik je aanmoedigen om hulp te zoeken of iemand die je kent aan te spreken. En ja, er is een uitweg. En God staat altijd met zijn armen voor je open. Wat er ook gebeurd is, wat je ook gedaan hebt, hij is er voor je en hij wil er voor je zijn.